Er komt nu dus ook een dislike button op Facebook. Ze zeggen dan natuurlijk al fucking lang dat er een dislike button op Facebook gaat komen. Maar nu komt hij echt. Het is gezegd op zo'n rare persconferentie en hij komt er dus aan. Kut is dat je op Facebook natuurlijk ziet wie er gedisliked heeft. Dus dat betekent dat er waarschijnlijk echt gigantische familieruzies en vriendschappen gaan verpletterd worden. En relaties gaan geneukt worden door de Facebook dislike. Maar oké, ik vind het op zich wel een heel slim en pittig idee gewoon omdat het wel funny is. Dus ik zou zeggen, laat die Facebook dislike maar komen. Maar daar gaan wij het vandaag niet over hebben. Vandaag gaan we het hebben over iets heel speciaals. Dat is, doe zeker een duimpje omhoog als we veel likes kunnen halen op deze video. Is ook te fucking awesome. Bij deze smash die like. Ik denk dat we 2500 likes wel kunnen halen. Dus let's go. De oude cartoons komen allemaal terug. Allemaal. Let's go! Ben jij ook zo'n dude die net als mij alle oude cartoons mist en die nieuwe eigenlijk gewoon zo crappy vindt dat het niet meer waard is om dat te kijken? Dan zitten wij gewoon op hetzelfde spoor. Of hetzelfde ding. Ja, we denken hetzelfde. Als ik spreek over oude cartoons, dan heb ik het echt over die oude oldschool cartoons, die kinderen uit de jaren 90. Dus ik weet niet of er mensen zijn uit deze video die mij gaan begrijpen. Maar gewoon kinderen van mijn leeftijd en misschien 1 jaar oud en 1 jaar jonger of zo. Als wij thuis kwamen, keken wij naar deze cartoons. Dan heb ik het over Rocket Power, Hey Arnold, Dog, Cat Dog en nog veel meer fucking zieke oude old school cartoons. Er zitten hier heel wat cartoons niet bij. Dan heb ik het over Ed en Eddy, Kids Next Door. Al die cartoons van Cartoon Network zitten hier niet bij. Het zijn grotendeels de cartoons die Nickelodeon uitzond en ja, die komen dus terug. Dit ga je kunnen zien op Splash. En Splash is iets, ja, iets nieuw van Nickelodeon. Fucking awesome. Het wordt gelaunched ergens, waar was het? Begin 2016. Dat zou super sick zijn als dat kanaal 24/7 aanstond. Misschien wordt er dan weer naar televisie gekeken. De enige reden waarom ik nu nog naar televisie kijk is als er is heel toevallig een Harry Potter wordt uitgezonden op televisie. Maar dat gebeurt nu eigenlijk. Eigenlijk gebeurt dat echt bijna nooit. En als ze toen, dan is het zo de zesde of de vijfde. In plaats van ze nog een keer in volgorde te tonen op één avond. Nee, stomme kutapen van die stomme kut televisie. Alsof ze nog niet weten dat YouTube het gaat crashen. Wat vinden jullie by the way van mijn bril? Ik vind hem fucking awesome. Oh my god, wat een beast. Mijn twee favoriete cartoons vroeger waren sowieso Pokémon. Maar daar heb ik er zoveel van gezien dat ik ze eigenlijk nog altijd kan terugkijken. Omdat ik weet waar ze staan in het Nederlands of het Engels op YouTube en op internet. En The Kids Next Door. The Kids Next Door vond ik gewoon zo awesome. Omdat het fucking awesome was. The Kids Next Door was gewoon de shit. Als je niet weet wat The Kids Next Door is, kijk één aflevering of zo uit Engels. Ook al kan je geen Engels. Het gaat gewoon om het concept. Fucking awesome. Ook kan ik jullie met heel veel plezier meedelen dat ik Twitch partner ben. Dat houdt dus in dat mensen kunnen subscriben op mij. Ja, subscriben op Twitch en ja, zo dingen. Zo big deal is het niet, maar het is wel speciaal. Vroeger was er op YouTube ook zoiets als YouTube partner. Dat bestaat nu nog altijd, maar nu is dat niet meer speciaal, want iedereen kan partner worden. Maar vroeger kon niet iedereen partner worden en dan waren het eigenlijk alleen de echte goede YouTubers die partnership kregen. En het was altijd iedereen zijn droom om YouTube partner te worden. Maar je moest daar redelijk goed voor zijn. En daarom was dat zo cool als je YouTube partner was. Want dat onderscheidde de YouTubers van de YouTubers. Als jullie snappen wat ik bedoel. Dus ik vind het pittig jammer dat dat weg is. Maar oké, lieve dames en heren. Ja, dat mag. En ja, ja, nee. Oh shit. Tering, kutzooi. Ik vind dat ik zo een beetje op Harry Potter lijk als ik die bril alleen aan heb. Zo van, yeah, what up, I got a big toverstok. Ziek chill. Oké, maar ik ga jou laten op deze mooie dag in het leven van jouw mooie leven. En de dag van de dag van het leven van de mooie dag. Ik heb een nieuwe outro. Let daar zeker op, hij is fucking awesome. Ik ben Acid en ik zou zeggen, ja, doei. Ik wil gewoon naar mijn enkel kijken, het ging echt niet goed.